uitgenodigden, leden van de raad, leden van het college, ik geef u allemaal van harte welkom bij deze buitengewone vergadering van de gemeenteraad ter gelegenheid van de installatie van de heer Mark van Staffelshoef als burgemeester van de gemeente Goorlen. Ik zweer dat ik, om tot burgemeester benoemd te worden, rechtstreeks noch middelen, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik, om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks noch middelen, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik zweer dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als burgemeester naar eer en geweten zal vervullen. Zo wel ik helpen bij God almachtig. Beste aanwezigen, beste burgemeester van Staffelshoef. Dan is nu het moment aangebroken dat nu aan alle andere formele vereisten is voldaan, dat u ook de ambtsketen krijgt omgehangen. Kost me enige moeite, want ik ben er toch een klein beetje aan gewend geraakt, maar ik hoop dat u hem met trots en plezier gaat dragen. De goede kant voorhangen. Het is voor mij een eer om hier te mogen staan als uw nieuwe burgemeester. Als kind woonde ik op de Goorlenseweg en liep ik met ons pa over de Rechte Heide. Ik ging naar school op het Meheel en vond hier de liefde van mijn leven. Monique en ik wandelden over de grote akkers toen het nog gewoon akkers waren. Na Kattenkwaad belandde ik ooit bij de Rijkspolitie in de Van Hessen-Kasselstraat. Echte Goorlenaren weten nog dat dat daar was ooit. We vierden carnaval in de Haspel en hadden kamp in manege Zandeind in Riel. Mijn leven is verbonden met deze omgeving. Dan is het een groot voorrecht als je uitgerekend hier burgemeester mag worden. Een burgemeester is een prachtig ambt. Er zijn voor de belangen van de gemeente. Verbindingen leggen en het bestuurlijk proces dienen. Maar ook voor de gemeenschap. In tijden van lief en leed. In welke baan sta je nog meer midden in die samenleving? Kortom, we hebben er veel zin in. Ik kijk er naar uit u zo meteen te ontmoeten en de hand te schudden. Om vervolgens, daarna, samen met u te werken aan een nog beter en mooier Goorlen. Dank u wel.